Nou, we hadden het hele seizoen Iepenwest voor mensen en voor bijen. En het is het einde van het seizoen en dan mag je nou een keer alle honden vrij zwemmen. De hoen is nog droeg. Ja, die bloed ik droeg. Ja? Ja, alleen op de onderkant. Dat wel, maar bovenop dat... Nee? Nee, dat heeft er niks mee. Helemaal niks. Dat heeft er niks. Nee? Nee. Hoe ben je net teleurgesteld? Oh nee, ik ben er benieuwd dat er hier is. Uw hondje die kan net zo best mee horen, dus dit is een overwinning. Oké. Ja. Je vriendje van hier, de Hekels jongen, die vindt het heel leuk. Oké. En dat wil ik graag met haar. We doen even rustig aan nou. Even, ik moet nog een bak koffie nemen nou. Ja. Wat zou je nou al, hè? Als het het wist, dan weet ik het niet. Dus dan laten we maar af en toe een beetje uit de honden geweld bijloeken. Ja. En ik geef straks nog een keer even share. Nou, ik wil ook in de zomer. Zijn de hormonen ook al betaald, hè? Hormoon? Nou ja. Hoe zag? We hebben een beetje opgewonden, hè? Opgewonden standje af en toe, hè? Dan kan het een beetje oud worden, hè? Hier nog wat mooie oren-exemplaren? Ja, Mali vooral. Vooral hier de rest. Nee? Nee. Hij is gek op de mooie. En wat is hij zelf? Hij is een man. Oké. Jazeker. Ja. Niet meer een hele echte. Een halve, maar Ja, ja. oké. Dat is helemaal niks. Dus dit is een hele moderne hond. Dit is een moderne man. Een moderne hond. Ja, klopt. En hoe steen je daarin als baas? Oh, prima. Ja, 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 ja. Hij moet wel wat er wil, hè? Ja. Ja. Veel meer ruim, denk ik. Zolang er wat een beetje in de buurt bloedt, dan vind ik dat best. Hé Fred? Nou.